Maak het je zo makkelijk mogelijk. Met je voeten naast elkaar. Je handen los van elkaar. En sluit je ogen. En adem een paar keer diep in. En langzaam uit. Kijk of je je aangenaam zwaar kunt voelen. Of je bewust kunt zijn van je handen en je armen. Of je kunt voelen dat een van je armen nog wat minder ontspannen is dan de ander. Of je kunt voelen dat een van je benen al wat meer ontspannen is dan de ander. Of je ogen een tijdje makkelijk gesloten kunt houden. Of je je de afstand voor kunt stellen van het topje van je hoofd tot het puntje van je kin. Of je je voor kunt stellen dat je naar iets in de verte staart. Of je nog wat spanning kunt voelen verdwijnen terwijl je uitademt. Of je je bewust kunt zijn van de ruimte binnenin je mond. Of je een echt vredige situatie voor kunt stellen. Of je een warme sensatie kunt voelen ergens in je lichaam. En of je een kalm en zeker gevoel kunt hebben. Of je gewoon terug kunt schakelen in een langzamere versnelling naar een dieper niveau van rust en gemak en vrede en veiligheid. Waar niets je kan hinderen en niets je kan storen. Terwijl je meer en meer ontspant. En terwijl je doorgaat met waarmee je begonnen bent, kun je nog wat verder gaan. En dieper gaan. En je kunt er alle tijd voor nemen die je nodig hebt. En alles doen wat nodig is om je makkelijker te voelen. Puur tijd voor jezelf. En voor die dingen die voor jou belangrijk zijn. En dan kun je je voorstellen dat je ergens buiten bent. Op een prachtige plek in de natuur. En je ziet bomen en planten en bloemen. En geniet dan van dat mooie beeld van die natuur. En ervaar hoeveel meer ontspannen je daarvan nog kan worden. En vraag dan aan je onderbewustzijn om een van die bomen voor je uit te kiezen. Zie voor je wat voor boom het is, hoe hij eruit ziet. Het is niet erg als je de naam van de boom niet weet. Het enige belangrijke is dat jij hem in gedachten duidelijk voor je kunt zien. Neem alle tijd om de boom uit te kiezen en onthoud dat hij later eventueel nog kan veranderen als een andere boom beter voor je is. Als je jouw boom hebt ontdekt, kijk er dan nauwkeurig naar, zodat de vorm in je geheugen gegrift staat en je hem wanneer je maar wilt weer voor je kunt halen. En stel je dan nu voor dat je naar de boom toe loopt en je armen om de stam heen legt, zodat je de energie kunt voelen die erin zit. En probeer zo nu en dan eens aan de stam te trekken. Alsof je de kracht en de stevigheid ervan wilt voelen. En draai je dan eens om. En leun met je rug tegen de stam van je boom. Terwijl je blijft staan of op de grond gaat zitten, wat je maar wilt. Voel die stevige stam tegen je ruggengraat. En leun er maar met je hele gewicht tegenaan, zodat de boom je volkomen kan ondersteunen.
En voel hoe prettig het is, die steun van die boom voor jou. En ontspan je dan. Zeg tegen jezelf dat het steunen op die boom gezond is. Maar dat zal je sterker maken. En niet zwakker zoals kan gebeuren wanneer je op een ander mens zou leunen. En probeer je nu op die boom in te stellen. Er als het ware één mee te worden. Je er helemaal mee te vereenzelvigen. Je kunt voelen hoe de wortels gretig en diep in de aarde reiken, om daar het voedsel op te zuigen dat de boom nodig heeft om groot en sterk en gezond te kunnen groeien. Probeer je voor te stellen en te voelen hoe ook jij vanuit de diepte van Moeder Aarde opzuigt wat je het meest aan voeding nodig hebt. Trek dat vitale voedsel bewust naar binnen met iedere keer dat je inademt. En laat het door je hele lichaam stromen. En laat alle angsten verdwijnen. Alle twijfels en onrust. En alle andere negatieve gevoelens die je zouden kunnen hinderen om te profiteren van die toevloed van energie. Laat ze gewoon verdwijnen met de oude lucht die je uitademt. En doe dat langzaam en rustig nog een keer, terwijl je je concentreert op je ademhaling. Geef jezelf gelegenheid om die gevoelens van tevredenheid en zekerheid te beleven die je begint te ervaren. Prima. En richt nu je aandacht op de gevoelens die je graag van je moeder had willen ontvangen, maar die ze, omdat ze ook maar een mens is, misschien niet altijd kon geven, hoezeer ze dat misschien ook probeerde. En de gevoelens die ik bedoel zijn liefde, genegenheid, tederheid en geruststelling. Zuig alles wat je daarvan nodig hebt op uit die voedingsbron en laat alles los wat je hindert. En neem nog even de tijd om alle liefde, genegenheid, tederheid en geruststelling op te zuigen die je nodig hebt. En als je tevreden bent met wat je opgezogen hebt, richt je aandacht dan op de takken en de bladeren van de boom, die hoog in de lucht reiken om uit de zonnestralen de energie en het licht van Vader Zon te ontvangen, dat samen met het voedsel uit Moeder Aarde kracht en steun zal geven aan ieder deel van jou, net als aan de boom. Laat jezelf met iedere ademhaling vollopen met die zonne-energie. En laat bij elke keer dat je uitademt meer en meer los van dat wat je zou kunnen hinderen om ten volle van dit proces te profiteren. Laat angst en twijfel of gevoelens van minderwaardigheid los met de oude lucht die je uitademt. En laat, terwijl je diep blijft ademhalen, alle kwaliteiten van een vader binnenstromen die je als kind van je eigen vader gemist hebt. Zoals moed, wijsheid, begrip,
en aanvaarding. Laat jezelf ook daarmee volstromen en alle lege plekken in je innerlijk binnendringen. En neem daar ook even je tijd voor. En blijf een tijdje zo tussen vader zon en moeder aarde vertoeven, terwijl je de eigenschappen van beide inademt en alles uitademt wat je van deze nieuwe voedingsbron zou kunnen weghouden. En wanneer je dat genoeg gedaan hebt, draai je dan langzaam weer om. Kijk naar je boom. En bedank hem voor alles dat hij je gegeven heeft. En beloof dat je regelmatig terug zult komen om nieuwe krachten op te doen. En als je dat gedaan hebt, kun je rustig en kalm weer terugkeren naar je normale waakbewustzijn. Alles meenemend wat je aan ervaringen en krachten hebt opgedaan. En als je klaar bent om jezelf weer terug te brengen in je gewone manier van denken, kun je zin krijgen om je weer wat te bewegen. Dan rek en strek je je wat. En open je je ogen en kijk je om je heen en voel je je uitgerust, tevreden, wakker en goed. Op je eigen manier, in je eigen tempo, wanneer je zover bent.